Goedenavond, welkom bij het Bonaire Journaal. Mijn naam is Brecht Poedouder en in dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. Het kabinet stelt 33,6 miljoen euro beschikbaar voor een versnelde overstap op duurzame elektriciteit in Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. Daarmee wordt binnen 3 jaar gemiddeld zo'n 80% van de elektriciteit op de 3 eilanden met wind- en zonne-energie opgewekt. Dat zorgt voor lagere prijzen, minder afhankelijkheid van bijvoorbeeld olie en fors minder stikstofuitstoot. Dit volgens Rob Jetten, minister van Klimaat en Energie, tijdens de digitale bijeenkomst. Op dit moment zien we allemaal de enorme impact van de energiecrisis. Dus de hoge prijzen, grote afhankelijkheid van fossiele energie. Die des te belangrijker maken om de verduurzaming, niet alleen hier in Europees Nederland, maar ook in Caribisch Nederland, nog sneller voor elkaar te krijgen. En daarmee kunnen we een hele mooie combinatie maken van meer energie-onafhankelijkheid, het behalen van CO2-reductie, maar uiteindelijk ook via eigen energieprojecten ook de voorspelbaarheid van de energierekening verbeteren en ook tot lagere energiekosten voor de inwoners van de eilanden te komen. En we kunnen nu een hele grote stap zetten voor alle 3 de eilanden. En ik ben echt daar bijzonder trots op. Bonaire heeft natuurlijk ook door de omvang, inwoneraantal en ook grotere aantallen toerisme misschien nog wel een grotere opgave om de komende jaren veel duurzamer te worden. Ook daar grote impact van hele hoge energieprijzen op de levensstandaarden van veel Bonaireanen. Ik ben ook bijzonder blij dat we naast het geld dat we al eerder ter beschikking hebben gesteld, ook voor BBT, nu weer met 10 miljoen subsidie en ook goede samenwerking met Bonaire en de energiemaatschappijen ervoor kunnen zorgen dat we daar de stap van 25% hernieuwbaar naar 80% hernieuwbaar kunnen zetten. En ik heb zelf de afgelopen tijd met veel andere landen gesproken. Bijvoorbeeld bij de G20 in Indonesië gesproken met hoe Australië en de Pacific bezig zijn op een aantal kleine eilanden. En als ik daar noem dat we op Bonaire naar 80% gaan, dan wil eigenlijk iedereen weten hoe krijgen jullie dat voor elkaar? Want dat lukt eigenlijk bijna nergens om zo'n grote stap te zetten. Dus ook gefeliciteerd daarmee. En ik denk dat het traject dat we met TNO hebben doorlopen heel belangrijk is geweest. Want daarmee hebben we voor alle 3 de eilanden laten zien. Er zijn gewoon haalbare projecten die op korte termijn heel veel kunnen betekenen in de verduurzaming van de energievoorziening. En ik ben heel blij dat wij daar vanuit het ministerie van EZK dan een kleine bijdrage aan kunnen leveren. Misschien tot slot voor nu. We stoppen ook niet hier. We gaan nu deze belangrijke stap zetten voor alle 3 de eilanden. Maar we willen uiteindelijk natuurlijk naar 100% duurzame energievoorziening. In ieder geval voor elektriciteitsproductie voor huishoudens en bedrijven. Maar er ligt ook nog een grote opgave in het verder verduurzamen van het transport. Ook het verduurzamen van de energievoorziening in de nacht. En natuurlijk ook in bredere context om te kijken hoe kunnen we klimaatbeleid, zowel mitigatie als adaptatie voor alle 3 de eilanden in Caribisch Nederland echt verder verbeteren. Daar komen we vast zo meteen ook nog wel over te spreken. Maar weet in ieder geval dat ik heel graag met jullie daar op samenwerk. Bonaire ontvangt $10 miljoen subsidie om een verduurzaming van elektriciteit te versnellen. Ik wil jullie als zeker Rob en Alexandra voor jouw inzet ook erg bedanken voor deze stap. Het is zeker een belangrijke stap voor Bonaire nu om verder te kunnen verduurzamen. We weten dat het best wel een challenge is om dit te doen. Maar zeker met de subsidies die we nu krijgen, kunnen we de eerste fase zeker een concrete stap maken daarin. Daarbij hebben we al 10 miljoen gekregen vanuit BBT. En nu hebben we deze subsidie, dus dat helpt ook zeker. Voor ons is het ook belangrijk in dit traject het verduurzamen. Maar daarnaast ook de verlaging van de prijzen van energie op het eiland. Dat is, ik kan voor alle 3 de eilanden spreken daarbij. Dat de prijzen best wel hoog zijn hier. Maar ook nu in Nederland. Dus hetzelfde speelt daar ook nu. Dus voor ons is dit ook heel belangrijk om de prijzen op de lange termijn ook te kunnen verlagen. We zijn nog in een traject om voor de korte termijn een energiesubsidie te brengen op
op de korte termijn wat we kunnen doen met de huidige energiecrisis die er in Nederland speelt, maar ook hier op Caribisch Nederland ook zeker speelt. Dus dat is ook een belangrijk traject om zeker ook verder door te zetten op. Dus we willen jullie echt bedanken voor deze stap. Het helpt ons zeker om de concrete stappen te maken om Bonaire verder te verduurzamen. En we kijken naar uit om verder ook nog andere dingen samen te doen. Zeker op, zoals Alida ook net zei, vanuit huisvesting ook. Duurzame zonnepanelen op sociale huisvesting. Daar zijn er ook plannen voor. Dus we kijken er zeker naar uit, naar die plannen ook. De risico van de klimaatverandering voor Bonaire nemen we dat heel serieus. Dus we zijn er ook druk mee bezig. Dus er wordt samengewerkt met INW, NNV en ook EZK. Samen met EZK willen we zo snel mogelijk een klimaattafel oprichten. Daarin wordt vandaag weer goede stappen gezet, laten we zo zeggen. En ik moet zeggen dat we zijn ook heel blij dat het hele bestuurscollege, dus alle gedeputeerden, de gezaghebber ook toen met de minister dus kunnen vergaderen. En we hebben ook als bestuurscollege toen hebben we ook met de heer Ed Nijpels gesproken en hebben hem gevraagd om ons mee te helpen. En ik moet zeggen dat ook nu, dat wij echt bij zijn met de toezegging dat hij ons gaat helpen. Dus de komende dagen, maanden worden erg druk met de hele klimaatproblematiek. Dus wij als bestuurscollege van Bonaire in zijn totaliteit zijn we erg blij dat we deze grote stappen met elkaar kunnen zetten. Dan is het nu de beurt voor Giovanni Gijsberta van NOS TV. Deze vraag is eigenlijk voor, laten we zeggen, misschien voor de minister of Hennison. Ik hoor geen incentieven voor de privésector, particulieren, om mee te helpen tot het bereiken van de 80% duurzame energie op Bonaire. We hebben het nu heel erg over grootschalige projecten die enorme stappen zetten in de energiemix. Maar we gaan bijvoorbeeld dus op Statia kijken, kunnen we renovatie en nieuwbouw van sociale huurwoningen combineren met zonnepanelen op die daken, zodat je ook naast de grote zonnevelden en opslag ook per huishouden daar een bijdrage aan kan leveren. Ik ben in dit geval dan met de KAS-landen ook in gesprek van kunnen we überhaupt dit soort vormen van decentrale energieopwek ook meer stimuleren. En ik denk dat de ervaringen die we opdoen met die pilots ook heel nuttig gaan zijn om te kijken op wat er per eiland ook echt passend is. Dat is in ieder geval de bijdrage die we daar met die pilots aan kunnen leveren. En dat komt dan bovenop de Wat 80% bijvoorbeeld die we nu al in beeld hebben. Ja. Fondation Mariadel organiseert in de maand september een week van de geneesmiddelen. De apotheken die bij Fondation Mariadel zijn aangesloten, willen hiermee patiënten, maar ook zorgmedewerkers extra bewust maken van het veilig omgaan met medicijnen. En met het thema van dit jaar is het medicatieveiligheid. En daarom hebben we ook gekozen om een boefcampagne te organiseren bij Mariadel. En dit gaan we ook elke dag doen van deze week, dus maandag tot en met vrijdag. Vrijdag zitten we in Rincon. En we wilden graag eigenlijk bespreken van waarom het kwaliteit van veiligheid en ook medicatieveiligheid specifiek zo belangrijk is. Wij hebben een afdeling, kwaliteit en veiligheid, bij Mariadel. En wij als team werken samen aan het verbeteren van de kwaliteit van zorg. En natuurlijk, een van onze grootste punten is medicatieveiligheid. En we willen graag met de patiënten en cliënten ook uitleggen en hun participatie ook krijgen om hun eigen medicatieveiligheid in het hand te nemen. Dus daarom hebben we ook enkele bookmarks gemaakt. En dit is ook een soort uitleg van de 5 belangrijkste momenten van medicatieveiligheid. Dus dit wil ik ook graag in het kort even uitleggen. Dus we beginnen met stap 1. Wanneer je een medicatie voorgeschreven krijgt en dit moet je nemen.
Dan is het de vraag, wat voor soort medicatie is het? Wat is de naam van de medicijn? Wat is de functie? Waarom moet je die nemen? En welke risico's en mogelijke bijwerkingen zijn er? Dan hebben we stap 2, hoe om het in te nemen. Dus is het dan 2 keer per dag, 's morgens en 's middag? Moet het samen met water meegenomen worden? Of moet je eerst eten voordat je de medicatie neemt? Want we hebben ook sommige medicatie die niet zo veilig is als je voor het eten neemt. Dus de maag moet toch beschermd worden. Dan hebben we stap 3, toevoegen. Dus als er toch een stap erbij moet genomen, dus de medicatie is niet genoeg of je hebt andere klachten waarbij je ook een andere medicatie erbij moet nemen. Dus hoe is de interactie dan tussen deze 2 stoffen? Dus sommige medicaties hebben wel een contra-indicatie met elkaar, dus hoe ze samenwerken. Dus dan moet je misschien eentje stoppen of eentje veranderen. Dit zijn allemaal stappen die genomen moeten worden of gekeken moet worden. En dan hebben we het proces van herzien van medicatie. Dus neem je een medicatie al voor een lange periode, hoeft dit nog of kan het gestopt worden? En per wanneer kan het gestopt worden? En ja, dit is ook een mooie fase om te kijken naar je lijst van medicatie als je veel hebt en wat nog nodig is. En sommige keren moet je wel stoppen met de medicatie, want het is, je bent genezen van wat je hebt geïld. Of het is een soort antibiotica-kuur, dus die moet je ook stoppen wanneer het nodig is. En dit moet ook gekeken worden samen met de apotheker of arts van hoe stopt het. Is er ook mogelijke bijwerking die kan komen wanneer je medicatie stopt na het nemen voor een lange periode. Dus deze zijn onze 5 momenten van medicatieveiligheid. Dus dit willen we graag neerleggen in de handen van de patiënten en hun ook uitnodigen om vragen te stellen aan ons. Niet alleen aan ons, ook onze apothekers, onze apothekersassistenten. Dus we willen graag dat de patiënten in eigen handen hun medicatieveiligheid neemt. Wij als team staan natuurlijk achter om te kijken wat voor soort fouten gemaakt worden op het gebied van medicatieveiligheid. Want ja, fouten maken, het is menselijk. Maar aan onze kant is het meer proces nakijken om hoe we kunnen verbeteren. Dus als we dit ook kunnen neerleggen aan de patiënt en cliënt om hun eigen medicatiemomenten door te nemen, dan kunnen we ook een stap verder nemen om medicatieveiligheid te verbeteren. En dat is de reden van onze Boefcampagne Week. Yes. Het nieuwe kantoor van de Immigratie- en Naturalisatiedienst Caribisch Nederland INDCN te Bonaire is op woensdag 28 september officieel geopend door de staatssecretaris van Justitie en Veiligheid, Erik van den Burg. Vandaag hebben we de opening gehad van het kantoor waar we nu zijn, het nieuwe IND-kantoor. En dat is buitengewoon belangrijk, want we zien dat Bonaire steeds populairder wordt. Populairder wordt bij heel veel mensen die van de geneugten van het eiland willen komen genieten. Daar zitten ook, zeg je meteen bij, soms ook minkanten aan, want het betekent ook dat er voor die mensen plek moet zijn om te kunnen wonen, plek moet zijn om te kunnen verblijven en ook dat men de spullen moet krijgen. Maar vooral is het gewoon heel goed om te zien dat die mensen hier naartoe willen komen om hier een bijdrage te leveren als werker aan de economie. We hebben ook filmpjes gezien hoe een bijdrage kan worden geleverd in de bouw, in de ziekenhuiswereld, op kantoor, op diverse plekken. En het helpt ook om ervoor te zorgen dat het gewoon goed gaat met de economie hier op het eiland. Daarvoor is het noodzakelijk dat IND ook kijkt of mensen hier kunnen zijn. En het oude kantoor was niet alleen verouderd, maar ook gewoon gezien de vragen te klein geworden. Vandaar dat we vandaag deze opening hebben gedaan. En ik ben echt blij dat ik daar ook een bijdrage aan kan leveren. Want zoals ook al gezegd net tijdens de bijeenkomst die we hiervoor eerder hadden. Bonaire is een gastvrij eiland. En de IND wil ook de mensen die hier komen op een gastvrije manier ontvangen. En dat kan ook in dit gebouw waar u letterlijk achter u kunst ziet die ook staat voor groei. En groei betekent dus inderdaad groei van het eiland, groei van de economische positie, maar ook groei van de mensen die op het eiland mogen wonen. En dat wordt allemaal mogelijk gemaakt als de IND op een goede manier zijn werk doet.
Wij gaan naar reclame en zijn zo bij je terug. Saludos televidentes. Me que invitado para tour ya domingo, mitad de 9 anoche, para sintonizar Dale Clave. Camina a mí Giovanni Mercera, também papia com o artista boneriano Bibana Boneiro, o artista boneriano Biba Afo, é nota boneriano Bibana Boneiro e é internacional. Sintonizar, não se vê, o canal netamente boneriano. Tu já domingo, mitad de 9 noche e repetição riba chamar depois de juega de número Boneiro. Não perder! Plataforma Farandulero TV, programa cargado com entrevista e farandula, com cobertura de turnos islanang, apresentado por Sadi Klaber. Tudo domingo à noite, metade de 10 com repetição. Já webs 10 para 9, sente aqui na nossa TV, o canal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, apresentado por Sadi Klaber. Cas de Emoção. Camina nossa cria espaço para crescimento mental, emocional e assim elevar a vida personal. Não te importa a raça ou sexo. Cas de Emoção. Vitamina para mente, alma e espírito. Não perder. Cas de Emoção. Turja na noite mitad de 9 aqui na Nos TV, o canal netamente bonariano. Share nos website kubo sernan keri den exterior y laganan tambe experiencia nos programación www.nostvbonaire.com. Wak Nos TV, una kubota. Welkom terug bij Bonaire Journaal. Klimaatverandering bedreigt Bonaire. Nou, mijn naam is Meralni Bomba. Ik ben community mobilizer bij Greenpeace Bonaire. Ik werk al ongeveer 6 maanden in Greenpeace. Mijn taak is organiseren van activiteiten om het mensen op Bonaire te informeren en kansjes maken van het onderwerp. En dus dat doen we al 6 maanden en komende maanden ook. Greenpeace heeft een rapport laten maken. Vertel ons een beetje over deze rapport. Ja, inderdaad. Greenpeace samen met de mensen van Bonaire hebben een onderzoek laten doen door de VU. De onderzoek is uitgekomen dat er ernstige gevolgen kunnen zijn voor het eiland Bonaire. We hebben te maken dan met zeespiegelstijging, hittegolven, koralen die kunnen sterven. En die beïnvloeden dan onze economie, gezondheid, onze culturele erfgoed. Dat kunnen we allemaal verliezen. Stukken landen die kunnen weggaan, bijvoorbeeld vooral de zuidkant. Dat zijn allemaal conclusies die we hebben uitgekomen. Greenpeace stapt naar de rechter met Nederland. Vertel over deze stap van jullie. Ja, we gaan naar de rechter, inderdaad. Nederland moet dit echt serieus nemen. Dat is de bedoeling hier. Bonaire is een onderdeel, of is een bijzondere gemeente van Nederland. Dus we vallen onder Nederland. En in Nederland is er al beleid en plannen hoe ze hunzelf gaan beschermen tegen klimaatverandering. En voor Bonaire is er nauwelijks geen plannen of beleid. En dat willen we hebben, dat willen we dat Nederland doen. Het is hun verantwoordelijkheid. Ze stoten de CO2 uit, ze zijn verantwoordelijk voor ons. Dus dat moeten ze dan doen en heel snel. Wat in de rapport kwam, heb ik sommige scenario's heel extreem gezien. Hoe moeten we dit zien? Ja, enkele scenario's zijn wel heel extreem. We hebben in het rapport verschillende scenario's laten zien. Scenario's waarop we, als we iets doen, de minste gevolgen
We hebben ook scenario's als we een beetje doen en niet zoveel, hoe erger. En we hebben een scenario als we niks doen. En dat is de ernstige. Dus wat wij willen is dat iedereen dit ondersteunt. En dat we iets zullen doen of zullen gaan doen om dit scenario zo erg mogelijk of zo minder mogelijk schade te laten doen op het eiland. Ja. Wat zouden wij op Bonaire kunnen doen om dit te voorkomen? Nou, Bonaire zijn er verschillende, hebben we in de onderzoek verschillende adaptaties in de rapport gezet. Maar de bedoeling is dat Bonaire samen met de mensen van Bonaire, samen met Greenpeace en iedereen oplossingen vinden wat het beste is voor het eiland. Want samen kunnen we dat bedenken. Wat zijn de risico's als we dit doen? Wat zijn de risico's als we dit niet doen? Dus dat moeten we doen. Sommige voorbeelden zijn de mangrove, restauratie, koralen, planten. Dus dat zijn enkele voorbeelden dat ik kan noemen. Maar de bedoeling is dat we samen oplossingen vinden dat het best is voor het eiland. Je zei net, mensen kunnen helpen met het rechtszaak tegen Nederland. Hoe kunnen ze dit doen? Ja, we hebben nu op onze website een brandbrief voor Rutte. Jullie kunnen alvast op de website, op onze website, die brandbrief ondertekenen. Dat is een brief voor Rutte om dit ook te zien, om dit serieus te nemen. We hebben ook onze Facebook, Instagram, website. Dat kunnen ze allemaal volgen om te zien hoe alles nu verder gaat gebeuren. En hoe de mensen ons kunnen ondersteunen en hoe ze ook hun bijdrage kunnen aanleveren aan het hele projectcampagne, zeg maar. Vervolgens reageert OLB op het rapport van de Greenpeace. Het Openbaar Lichaam Bonaire, OLB, gaat de zorgpunten uit het rapport van Greenpeace Nederland met betrekking tot de klimaatveranderingen en verschillende scenario's van de potentiële impact op Bonaire bij de ministeries in Den Haag onder de aandacht brengen. Dit zegt gezaghebber Edison Reina. Het rapport onderstreept onze zorgen. De problemen die in het rapport beschreven staan, liggen op het terrein van vele departementen. Belangrijk is dat we ervoor zorgen dat Bonaire zich op lange termijn tegen de klimaatverandering kan weren. Wij willen dit doen door de samenwerking en dialoog met de ministeries aan te blijven gaan. Samen met mijn collega-bestuurders blijf ik mij inspannen om de urgentie hiervan te benadrukken. Gedeputeerde James Kroon van Milieu vult aan. Het onderwerp van klimaat staat bij ons hoog op de agenda. Tijdens ons werkbezoek in Nederland afgelopen juni hebben wij de mogelijkheden besproken voor het opzetten van een klimaattafel op Bonaire om de gevolgen van klimaatverandering zo goed mogelijk op te vangen. Hierover zullen op korte termijn vervolggesprekken worden georganiseerd met de verschillende stakeholders en belangenorganisaties. Tourism Corporation Bonaire lanceert het kinderboek, de vierde editie. Tourist Corporation Bonaire lanceert het kinderboek, vierde editie, Turismo na Bonaire, Mi Cultura, Mi Encanto. Toerisme op Bonaire, mijn cultuur, mijn enthousiasme. Ja, dit is de vierde editie, Turismo na Bonaire. Dit keer met een andere subtitel, Mi Cultura, Mi Encanto. Dit keer heb ik meer gefocust op onze cultuur, dus cultuur van Bonaire. Dat de kinderen echt meer weten over hun cultuur. Dus iedere editie daar breng ik meer aandacht over een ander onderwerp. En dit keer gaat het meer over cultuur. Dus wat is onze typische lokale eten, onze dansen, en ook over de geschiedenis van bijvoorbeeld visserij. Dus ik heb een paar mensen geïnterviewd, zoals de bekende Eddie Christian. Dus hoe ze vroeger gingen vissen en nu. Ik heb ook over het museum, monumenten. Dus echt over onze cultuur. Het is heel belangrijk dat kinderen weten wat hun cultuur is, ervan houden, dat ze meer van hun eiland houden. Maar ik heb dit keer ook ieder jaar schrijf ik over hun gedrag. Bijvoorbeeld vorig jaar had ik het over klantenservice. Dus hoe ze eigenlijk aardig moeten zijn tegen de toeristen en ook tegen schoolkinderen.
Maar dit keer heb ik het gehad over verantwoordelijkheid. Het is zo belangrijk dat kinderen vanaf kind, dus heel klein, leren dat verantwoordelijkheid heel belangrijk is. Dus dat wat ze beloven, dat ze dat ook doen. Ja, dus iedere keer is er weer een ander onderwerp. Ik heb het ook gehad over allerlei dansen, folkloristische dansen. Zoals op de kaft zie je baile di cinta. Dat is de ribbon dance met de lintendans. Ja, met allerlei kleuren, dat is op de kaf. Maar dan praat ik ook over wals, de mazurka, de dansa, de simadang. En het is heel leuk, want aanstaande vrijdag bij Taste of Bonaire gaan een paar scholen, hebben ze een feest en dan gaan ze dansen. Is er een competitie. Dus ik hoop dat iedereen komt om hun aan te moedigen. En dan gaan we kijken hoe zij dan een van die dansen gaan dansen. Dat is ook heel belangrijk, want deze keer heeft de overheid van Bonaire toch met deze boek iets interactiever gemaakt. Ja, dat klopt. Dus iedere keer hebben we wel opdrachten, maar vorige jaar hebben we meer over tekenwedstrijd. En vorig jaar was het volgens mij om een soort, hoe zeg je dat? Dus wat ze aan de toeristen verkopen, dus cadeautjes dat ze meenemen, de souvenirs. Ja. En dit jaar wilden we toch wat anders doen. Toen dacht ik van, dans, dat zou leuk zijn. Dat de klassen, de scholen samen dansen oefenen. En dan een wedstrijd. En laat Bonaire de mensen komen kijken en zo ook dat wij dat behouden. Want er zijn veel kinderen die niet meer weten hoe een mazurka is of een wals. Dus ik ben benieuwd. Naschoolse opvang NSO, Bright and Happy Kids vieren hun 15-jarige bestaan. We spreken met Carlendi Poirier. Wij zijn een naschoolse opvang. Een buitenschoolse opvang, Bright and Happy Kids. We zijn niet echt een crash. We zijn eigenlijk 15 jaar geleden begonnen. Eigenlijk was het mijn moeder, Mirna, juffrouw Ketty en juffrouw Jamari. Dat zijn het 3 gezusters. En ze zijn begonnen toen 15 jaar geleden, ergens gewoon in een huisje. En toen was het een heel klein groepje. En van daaruit zijn ze doorgegaan naar een ander huis, iets groter huis, iets meerdere kinderen. En in het begin met naam was Shamir Skettis. En op een gegeven moment, toen werd het groter, dus toen hadden ze zoiets van, we gaan een echt andere naam zoeken, hebben ze een andere naam gezocht. En toen was het Stichting Kibos, Rayo Nandi Solo, Stichting Kibos. En op een gegeven moment zijn ze hier in deze gebouw gekomen. En hier zijn ze Bright and Happy Kids geworden. Dus nu is het buitenschoolse opvang Bright and Happy Kids. En hoe gaat het nu in deze nieuwe gebouw met, ik kan me voorstellen, meer kinderen? Ja. Het is een best wel groot gebouw. En nu hebben we een plek voor meerdere kinderen. Dus nu hebben wij 54 kinderen. En we zijn bezig nu met een vergunning voor 58 kinderen. Want het gebouw is best wel groot. En we kunnen eigenlijk 58 kinderen in het gebouw plaatsen. Kinderen komen hier naar school. Wat is een routine die jullie hier geven? Dus dagelijks na school. We hebben een bus. De kinderen worden opgehaald van school. En dan komen ze hier. Eerst wat ze doen, dan handen wassen. Gaan ze eten, omkleden en dan gaan ze eten. En na het eten dan hebben ze even een half uurtje rust. En dan we hebben televisies ook met programma's, educatieve programma's. Dan kunnen ze een educatieve programma's kijken en gewoon rusten. Degene die gewoon even een dutje wil doen, kan een dutje doen. En anderen die zitten gewoon even uitrusten. En daarna gaan ze met hun huiswerk beginnen. Dan doen ze een huiswerk wat ze van school gekregen hebben. En dat is ook niet de hele dag hoor. Dat is 1,5 uur huiswerk. En dan kunnen ze activiteiten doen. Dus het is of hier op de opvang zelf. Kunnen ze voetballen, kunnen ze in de speeltuin spelen. We hebben een computerlokaal. Ze kunnen knutselen, van alles. En we hebben ook af en toe gaan we ook met de kinderen naar buiten. Dus uitjes. En we doen aan deporte, sporten. Dus we doen best wel veel dingen met de kinderen. Dus de kinderen die vervelen zich niet hier. Zijn jullie klaar voor de volgende 15 jaar? Tuurlijk. Want ik merk dat het steeds beter wordt. Het gaat steeds vooruit. We gaan vooruit.
Dat merk ik. We blijven niet op één plek staan, we gaan vooruit. En ik moet zeggen dat iedereen die hier werkt, de pedagogisch medewerker, want eerst hadden we ook geen pedagogisch medewerker. En nu bijna allemaal zijn ze pedagogisch medewerker niveau 3, niveau 2. En dus dat hebben we ook bereikt in die 15 jaar. We hebben gewoon de personeel, dat is gewoon echt superleuk. En de mensen die echt voor de kinderen geven. En ook mijn moeder Mirna, juffrouw Mirna en juffrouw Ketty. Ketty is ook hartstikke goed bezig, want Ketty die is echt een juf, een schooljuf. En Ketty die geeft ons heel veel tips en de pedagogische medewerkers, tips aan de pedagogische medewerkers. En wij hebben ook charmante Frans die ons ook heel goed helpt. Zij is de leermeester. Maar ze is gewoon de leermeester van ons allemaal. Niet alleen van de pedagogische medewerkers, maar ook van mij bijvoorbeeld. Want ik zit in de gedeelte administratie. En zij geeft veel input. Dus ik moet zeggen, iedereen doet de best. En iedereen doet wat ze moeten doen. En het gaat gewoon supergoed. Dus ik denk dat we nog 15 jaar tegenaan kunnen. De strijdkrachten van Denemarken en de Zweedse kustwacht hebben videobeelden vrijgegeven waarop te zien is hoe de bubbels naar de oppervlakte van de Oostzee stromen boven de Nord Stream 1 en 2 pijpleidingen en zeiden dat het grootste gaslek een oppervlakteverstoring van ruim 1 kilometer in diameter heeft veroorzaakt. NOS heeft het volgende. Op deze beelden is te zien hoe gas uit de zee omhoog borrelt. Het komt uit pijpleidingen die op de bodem van de zee liggen. En de lekkages zijn niet toevallig ontstaan door een ongeluk of een aardbeving, maar waarschijnlijk expres, zeggen deskundigen. When we have blasts of this size, we're talking at least 100 and maybe a few hundred kilos of dynamite to produce an earthquake magnitude of this size. Ook andere deskundigen en politici denken dat de gasleidingen expres kapot zijn gemaakt. Maar wie dat gedaan heeft, dat is nog niet duidelijk. De explosies gebeurden in de Oostzee. Daar liggen 2 enorme gaspijpleidingen op de bodem van de zee, van Rusland naar Europa, om gas doorheen te laten stromen dus. Dat gas wordt in Europa bijvoorbeeld gebruikt in fabrieken om machines te laten werken. En ook bij mensen thuis, om op te koken, voor de verwarming en om warm te douchen. Toch werden deze gasleidingen nu niet gebruikt. Dat komt doordat Rusland een oorlog is begonnen in Oekraïne. Landen van de Europese Unie wilden Rusland daarvoor straffen, door bijvoorbeeld geen spullen meer aan het land te verkopen. Rusland zei toen, dan verkopen wij geen gas meer aan Europa en doen wij de gaskraan van deze pijpleidingen dicht. Dan is nu de vraag, wie heeft dan die ontploffingen veroorzaakt en waarom? Oekraïne denkt dat Rusland het zelf heeft gedaan om het nog lastiger te maken voor Europa om aan gas te komen. Ook zou Rusland Europa willen straffen, omdat het Oekraïne helpt in de oorlog. Russia that is using gas exactly as a pressure point to sort of put pressure on Europe to essentially give up the support for Ukraine in the Ukraine war. Toch zegt Rusland dat dat niet zo is en dat ze er niks mee te maken hebben. Daarom wordt er nu onderzoek gedaan, om erachter te komen wie er achter de explosie zit en hoe het kon gebeuren. Vakbonden in Frankrijk roepen op tot een algemene staking op donderdag. Ze willen een loonsverhoging en er is ook woede over een wetvoorstel voor pensioenhervorming dat president Emmanuel Macron de komende weken zal indienen. Al Jazeera Nieuws. Hospital workers demonstrating in Paris last week to demand better pay and conditions, the latest in a series of protests by public sector workers in France. Now trade unions want to increase pressure on the French government. They've called for a nationwide strike to demand higher salaries and an end to the government's pension reform plans. This railway union representative says people are fed up and inflation's making things worse. We are in a tense social situation. Workers are angry about the costs going up. They see big companies making record profits but refusing to raise salaries. So going into the streets feels like the only way to try and force them to increase our pay.
The French government says it's doing all that it can to shield people from inflation. It's capped energy bills for consumers, offered financial help to poorer households, and is considering a pay rise for teachers. But it is standing firm on its controversial pension reform plans. To get out of a system in which the same job doesn't guarantee the same pension, I say yes, we will all have to work a bit longer. French President Emmanuel Macron has been promising to overhaul France's complex pension system ever since his first term in office. He says it needs to be streamlined to be made fairer. He also wants to raise the retirement age from 62 to 64 or 65. Macron's past attempts to change the retirement age and pension scheme were met with large protests from people who said he was eroding their social rights. It's a real worry for him. Today, in this climate of anxiety, inflation and high energy prices, opinion polls show that French people are against the pension reform being forced through so quickly. So this could be the start of a protest movement like the one we saw in Macron's first term with the Yellow Vests. The pandemic and war in Ukraine knocked Macron's reformist agenda off track. He wants to revive it and fulfill his campaign promise. But forging ahead with his ambitions is unlikely to be easy at a time when people are struggling financially and the economic outlook is so bleak. Natasha Butler, Al Jazeera, Paris. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koerdouder en ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.